Goeiedag, mijn naam is Emmanuel, mijn van is Nati. In grade 7 bij John Michel School. Vandaag ik zal lezen die boek Afrikaans onder grenzen. De titel van mijn story is Tempie en die Christmas Body. Een dag, lang geleden, toen mensen zijn neus nog gegooid, het al joch, was daar een zoontje met de naam Dompie. Hij had samen met zijn ma en pa op een plaats gewoond. Die boer wou beter graag het zij een enigste zoon moest op die plaats helpen, maar Dompie's ma had haar woord neergezet en gezegd: dit zal die dag wees, o man. Een mens zal verniel niet jouw enigste kind niet. Vooral niet als hij skaals groter als jouw duim is niet. Want daar die dag af is dit uitgemaakte zaak dat Dompie's ma in die kompas helpt. Dit in elk geval was wat die boer en zijn vrouw denkt. Maar Dompie verween heel tijd om die wereld wil te rinken. Hij jaagt gereeld die ganzen en stier hom niet daaraan dat hij zoals een earthworm met een hap ingeslokt kan worden. Op waarom die kajakker jij bij die rivier en stier hom niet daaraan dat hij een glas water kan verdrinken niet.